tuintje van mijn oude malle oom staat een kauwgomballenboom, een echte kauwgomballenboom. Met 100.000 ballen voor een stuiver en een cent. Die zie je zomaar zitten als je uitgeslapen bent. 2,30 meter. Zo heet is je wel. Dit is de Ricines Communes. Dat is zijn deftige naam dus. Maar hij heet dus officieel Nederlands is een wonderbeem. Een wonderbeem? Ja, omdat het zo hard groeit, hè. Dat is een wonderbeem. Ik denk, er gebeurt wat bijzonders mee. Maar... Ja, nou ja, vroeger maken ze daar van die bientjes, want daar zitten dus 3 bientjes in zo'n baltje. Dan maken ze dus haarlemmerolie van. Die persen ze uit. En daar werden de officiële haarlemmerolie van maken. Die broekten vroeger vaak als ze dronken was waren of als ze ziek waren, haarlemmerolie, wie oorlijk goed voor, no? Dat zijn ze dan. Ja, ik weet niet of je dat krijgen kan hier. En je maait dit. En dan druk je 3 bientjes in. Ja, die zet ik in de pot. En dan in de vensterbank, hè. In de warmte. En dan goed wit houden. En dan een goede wieken. Dan komen ze op. En dan krijg je zo'n grote beem. Ja, in je nier. Ja, dat is wat. Dat, nou ja, het zendenblom dan, maar dan zul je net zo vol plant niet zo hard groeien. Hè? Ja, het was bijzonder, je zag hem net een soort natuurlijk. Want ja, maar het wordt warmte, hè. En het heeft er dus december wel aardig aan. Ja, wat hij maar zijn bij hem. Je vindt hem prachtig, hè, en vooral als ze heen, no? Een speciale bieding mee of zo? Ja, ik vind het een mooie kleur, hè, en die bladen, hè, een soort vingerbladen, no? Ja, het is jammer dat er de winter net overleeft, hè. Wordt een vader nog groter. Ja. Hadden wij de winter maar overleven. Ja, ja.